toen ik pas begon met filmen, 15 jaar geleden, was ik soms 3 uur onderweg op een stukje van 100 meter. Omdat ik constant dingen tegenkwam. Al is het maar een hommel die een bepaald gedrag vertoont bij een bepaalde bloem. Vandaag is dat veel moeilijker geworden. Vandaag blijf ik veel minder lang hangen. Er zijn gewoon veel minder insecten. Dat is wel spijtig. Maar goed, ik denk dat we via beeld, via film, via foto's, een bepaald draagvlak kunnen creëren. Dus bepaalde mensen kunnen overtuigen van de waarde van onze omgeving, van onze natuurlijke omgeving. Waar we zelf ook van afhankelijk zijn. Frank Ressler is een man met een missie. Als fotograaf en documentairemaker wil hij zijn bewondering voor de natuur graag delen met anderen. Want wat je bewondert, daar draag je zorg voor. Frank reist voor zijn job vaak naar exotische oorden, zoals het Amazonewoud. Maar zijn jeugd bracht hij hier door, in de Maasvallei. Een plek naar zijn hart. Momenteel staan wij in Maasbendergreent. We horen een kolonie visdieven in de achtergrond die hier voor spektakel zorgen. Het is een kleine oase. Ja, de visdief is een prachtige ster. Ja, echte luchtacrobaten. Die duiken het water in op zoek naar vis. En dan vliegen ze naar hun eilandje hier, waar de vrouwtjes en de jongen aan het wachten zijn op voedsel. Ja, een heel iconische soort die hier vroeger niet zo heel veel voorkwam. Want het eiland wat we hier zien is eigenlijk gecreëerd door Natuurpunt. En het is fantastisch om te zien dat daar nu 25 koppeltjes op zitten. Ja, die maken de plek nog meer bijzonder. En als je zoals Frank je tijd neemt en echt kijkt, dan krijg je regelmatig momenten van verwondering cadeau. Weet je, als je lang genoeg op één plaats zit, dan verdwijn je. Dan word je een stuk van het decor. Dan vallen alle schermen weg en dan worden de dieren wie ze echt zijn. Dan word je een stukje van je omgeving. En dat zijn magische momenten. Dat is de reden waarom ik zo graag mijn beroep uitoefen. Dat onze natuur onder druk staat, is duidelijk. Ook Frank ziet de verandering met ledenogen aan. Maar hier, in Rivierpark Maasvallei, werken verschillende partners samen om de natuur alle kansen te geven. En met de Maas als levensader is er veel mogelijk. Wat de gemeenschappelijke Maas zo bijzonder maakt, is het feit dat het een grind-regenrivier is. Dus die uitersten tussen hoogwaterstand en laagwaterstand die kunnen 3.000 tot 4.000 keer verschillen. Dus als die hoogwaterstand wegtrekt, dan zie je het hergeboetseerde landschap. Je ziet zandduinen daar, plots liggen kiezelbanken daar. En het is die dynamiek, het is die snelheid van verandering van het landschap die het mogelijk maakt voor een heel gamma aan dieren die allemaal speciale voorwaarden hebben om zich hier te komen settelen. Maar mijn droom, en de droom van meerdere mensen, is dat binnen die winterdijk dat we één groot natuurgebied kunnen realiseren. Van Maastricht tot Maaseik, langs de gemeenschappelijke Maas, allemaal natuur. En dat de rivier daar zijn ding kan doen. Daar wat kiezel weghalen, daar afzetten, dus haal die verstevigde oevers weg. Dat is mijn droom.